ik zat in mijn bikini aan het zwembad. En toen kwamen twee kerels neben mij zitten. Een blonde en een neger. En die blonde, de rode moet zijn broekje hingen in het zwembad en zei: het badwater is 25 graden. Ik denk, dat is handig. Zit de neger tegen mij: het zwembad is 2 meter diep. Ik zeg, met zo'n Christie staan we ze niet verkouden. Die heeft een Amanda aangetipt, dat zeg ik tegen jou nou. En ik maak zo geen foto's op vakantie, hè. En ik loop door zo'n Turks dorpje, zit als een Turkse mama op een kratje een stuk meloen te eten. Nou, het sap leept al langs de baffie. Ik denk, leuk hè, leuk voor een foto. En ik kom er dichterbij, zie ik dat die vrouw met de benen erin zit. Ik denk, nou ja, voor een vakantiefoto gaat dat nog hè. Kom ik nog dichterbij, zie ik dat hij geen broekje aan heeft. Ik zeg, juffrouw, kunt je alsjeblieft de been bijeen doen? Zegt ze, nee, zitten alle vliegen op de meloen. Ja, dat wordt ze niet warm lengen, hè? Kleine gele voor de deur, hè? Hey. Van een kleine scherpe, wat was er onder mijn rugje om kieken? Kom dan met naar achter, krijgt ze de toegabe. De eerste keer het pijn, en dan vindt ze leuk. Ja! Je kunt morgen niet meer zitten, dat zeg ik niet toch? Ja. Ik moet nog iets vertellen. Heb je nog even gesteend, Marlies? Marlies, ken je nog even over? Wacht. Oh, dit is... Ja! Dat heb ik me maar niet ongewaagd, ja. Zeg dames, volgens wat ik het ga doen, hé. Dus u doet. Vergaande glorie. Lust nog 40 jaar, dat staat hij op de bühne. Marlies, kom eens naar voren toch. Kunt je het voorstellen? 30 jaar geleden, waren we van 18, 19 jaar, gingen we altijd op stap in Vroenhoven. In de Queen. Wie kent dat nog? En Marlies en ik en nog een paar gekken, we pakten altijd de laatste bus naar Boulder. En zo hebben we ons leren kennen. Dat was mijn busvriendin. En voor de verder rest heb ik niks met vrouwen. Nee. Is dat niet erg, Guur? Nee. Of wel? Ik vind wel dat je wel op elkaar liegt. Ja, hè? Ik wil zeggen, ik had een heel moeilijk geboorte. Ik was zo droed, hè. Maar voordat ik mijn beautycase droed had, hè. De doden zo lang. En Marlies was vroeger niet een lelijke baby, mag ik dat vertellen? Marlies die lag vroeger in een couveuse met getinte glazen. Ja. Nee, jong. Met gepanzerd glaas. Als we met tintenpotje eten. Er stond bij niet voeren, maar ja, dat hebben ze niet gehouden, hè. Marlies en ik verkunnis van de Weight Watchers. We hadden iedere week prijs. Voor de enige twee van die daar velen, hè. Leukjes. Komen die andere twee torteltjes ook zijn? Laat maar, ja. Laten we nog toch geven. De chefluf, hè. Chefluf. En de blond en de roeie en de zwarte. Geweldig, hè. Misschien. Dat is hoeveel jaar even een zij terug, hè. Ja. Ik word toch heel veel betreffen voor ons in de kelder. In de kelder, ja, ja. Ik heb gezegd, over 24 jaar kom je meer, dan gaan we gebeten van wisselen en rollator rennen, hè. Dat is goed. Lief dames, ik wens heel veel succes. En maak er een leuk feestje van. Oké? Ja. Hartstikke bedankt. We gaan een applaus. We gaan kiezen aan. En al vrienden. Liefdes met de jatten waar die komt.
That's